Doet Jezus ons vertellen weer en wonders die ons zieken. Doet Jezus ons vertellen weer en wonders die ons zieken. Doe harten goed 5000 man, wat Jezus daar vertelde van zijn hart die in de hemel is en zwaar het voor de mensen. Tijd van eten weer, zou Jezus, ga maar zitten. En doet de tijd van eten weer, zou Jezus, ga maar zitten. Maar neem hem hier een broodje maar, behalve liet ze Mordechai. Hij joeg die broodjes zonder Heer, voor al die duizenden mensen. Oor Mordechai zijn broodjes. En Jezus spreekt de zegen uit. Oor Mordechai zijn broodjes. De mensen zeggen boven stom, maar Jezus pat het eten aan. En alle meesten waren zend van Mordechai zijn broodjes. Want als